Tomke mansje altijd leer, Tomke mij dien krol in het hier, mij dien hoentje sappere taal, harkje gauw naar dit verhaal. Ja, een verhaal! Ja, Tomke, een naaiverhaal, want er is een naai Tomkeboekje. Sjoch maar. Ja, wil stel mij dan wel een verhaaltje voorlezen? Ja, natuurlijk, Tomke. Ik zie je een verhaaltje op. Ga daar maar zitten. Wetter in de egen. Tomke, Romke en Jana Joe binnen mij Cornelia bij een boetenzwimbad. Ik door wil mij de holle onder wetter, zei Tomke. Hij docht de handen voor de egen, woegt vooroer en met het puntje van zijn neus rekt er het wetter aan. Mas mij Sjen, zei Jana Joe. Ze kniept de egen en de moele stief dicht en gaat heel onder wetter. Als ze weer boven komt, rint het wetter haar bij de holle deel. Nou ik, roept Romke. Hij springt omheeg en gaat dan plomps, ek kopke onder. Het wetter spat alle kanten uit. Tomke docht een paar stappen achteruit. Dus pas mij heel wie het Romke, voelt het er. Nou hak wetter in de egen. Tomke wruwt in zijn egen en roept leelk. Ik wil net meer zwemmen. Kom er alle maar even uit, zei Cornelia. Wij krijgen eerst wat drinken. Als ze de beker leeg had, zei ze, en nou ha ik een verrassing. Cornelia, jouw Romke een naai baltje. Voor Tomke en Jana Joe helpt ze een liedspakje uit de tas. In het papiertje zit een doekbril. Oh, wat mooi, Cornelia, roepen ze. Jana Joe en Tomke zetten de doekbril gauw op. Nou wil Tomke wel weer zwemmen. Maar watje ze een heel skoft in het wetter, maar Romke zien naar je bal. Ze spatten en spetterje maar raak. Als Tomke omvalt, gaat er kopke onder. Het wetter dript uit zijn hierkes en rent hem bij de holle deel. Maar nou laken Tomke erom. Blied ropt er. Met de nieuwe doekbril op, krijg ik lekker nooit weer wetter in de egen. En dan is het verhaaltje uit. Dag jongens en famkes, tot de oren keer.